Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat Kranjci beschuldigingen ontkent. Kranjci heeft gisteren met een persbericht gereageerd op berichten dat het mensen uit de Dominicaanse Republiek zou discrimineren. De dienstverlening van Kranjci heeft geen enkel voorkeurskarakter voor een specifiek persoon. Dat betekent dat alle klanten zonder uitzondering met dezelfde aandacht worden geholpen, zo stelt de organisatie. Statenlid Anna-Maria Pauletta van de PAR noemde het vorige week in het parlement een feit dat Kranjci mensen uit de Dominicaanse Republiek discrimineert en onterecht hun paspoort intrekt. De burgerlijke stand, Kranjci, ontkent deze uitlatingen en zegt dat niemand gediscrimineerd wordt. Curaçaoenaar vermoordt vader. Een aangrijpend verhaal. De 34-jarige Curaçaoenaar Quinten Verdaasdonk is vorige week woensdag aangehouden op het Spaanse eiland Tenerife. Dit op verdenking van het doden van zijn vader en dat is registeraccountant Rolf Verdaasdonk, die al tientallen jaren werkzaam is op Curaçao. De Extra heeft vandaag een interview met de moeder van de dader en tevens natuurlijk de echtgenote van het slachtoffer. Ze is in shock door het brute geweld en de haat die uit de moord naar voren komt. Midden op straat heeft de zoon zijn vader neergestoken en daarna met stenen vermoord. De beelden werden op sociale media gezet en hebben tot veel afschuw geleid. Global Oil stopt met investeringen. Tenminste, de organisatie 2Base is door Global Oil Management Group geïnformeerd over hun besluit om hun investeringsplanning te heroverwegen. Dit is een gevolg van de sancties die door de Verenigde Staten zijn opgelegd aan Venezuela. Dat liet 2Base, dat is zeg maar de opvolger van Refineria di Curaçao, gisteren officieel weten. Global heeft besloten om haar activiteiten met betrekking tot asfaltproductieinstallatie te temporiseren. Eerder nog werd aangekondigd dat veel mensen een baan in deze nieuwe industrie zouden kunnen krijgen. Dat ligt voorlopig stil. Hogere belastingopbrengsten in eerste kwartaal. Ook in het eerste kwartaal van dit jaar zijn de belasting- en premieopbrengsten fors hoger dan begroot. Dat heeft het ministerie van Financiën gisteren bekendgemaakt. Ten opzichte van het eerste kwartaal van vorig jaar zijn de opbrengsten van de belastingen met ruim 12% gestegen en de premieopbrengsten met meer dan 6,5%. De voornaamste stijging is zichtbaar op de winstbelasting. Daar is meer dan 16 miljoen meer binnengekomen dan was begroot. 76 miljoen tegenover bijna 60 miljoen. Meerdere huizen beschoten in het weekend. Dat heeft de politie gemeld. In het afgelopen weekend hebben volgens de politie 3 schietpartijen plaatsgevonden. Op vrijdagnacht werd in de wijk Mahuma werden kogels op een huis afgevoerd. In de vroege zaterdagochtend hebben onbekenden in de Calle Consolea een huis onder vuur genomen, terwijl de bewoners lagen te slapen. Daar is zeker 10 keer geschoten. En er zaten kogelgaten in de muur en in de ramen van het huis. En dat was ook het geval in Calle Turquois, waar iets voor 5 uur 's ochtends op zaterdag ook zeker 10 keer is geschoten op een huis. De politie heeft de schietpartijen in onderzoek. Schildpadden in nood. De Sea Turtle Conservation Curaçao heeft alarm geslagen in verband met de alarmerende situatie van sargassum bij Ascension. Sinds afgelopen zaterdag heeft de Sea Turtle Conservation Curaçao code oranje afgegeven vanwege de sargassum-situatie bij Ascension. Want sargassum is voedsel dat kleine zeedieren eten, maar elk jaar vult deze zeewiersoort de Noordkust. En dat zorgt voor grote problemen voor de zeeschildpadden. Die kunnen daarmee niet naar boven komen om adem te halen en dat kan tot de dood van de schildpadden leiden. Daarnaast zijn er enkele schildpadden die er wel in slagen om boven te komen, maar door de enorme hoeveelheid sargassum lukt het hen niet om terug het water in te gaan. Hierdoor blijven ze op het strand, verbranden door de zon en overlijden ook. Afgelopen weekend heeft de Sea Turtle Conservation Curaçao erin geslaagd om 13 schildpadden te redden. En daarbij kregen ze ondersteuning van kustwachtpersoneel dat ook heeft geholpen bij deze reddingsorganisatie. Zondag 27 april is het officieel Koningsdag, maar het werd gevierd een dag daarvoor op 26 april. En dat leidde tot een gezellige drukte op de verschillende eilanden. En we zien hier beelden van Curaçao, want veel mensen kwamen bij elkaar, droegen oranje
en vierde daarmee de verjaardag van de koning van het Koninkrijk, de Nederlandse koning Willem-Alexander. En de gouverneur van Curaçao, mevrouw Lucille George Wout, heeft ook nog in haar toespraak de saamhorigheid binnen het Koninkrijk benadrukt. Er zijn allerlei Er zijn allerlei geopolitieke ontwikkelingen, maar de eenheid binnen het Koninkrijk blijft bestaan en blijft belangrijk, aldus de gouverneur. We gaan even over naar een break. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We kregen vanochtend het bericht binnen dat de minister-president van Nederland, Dick Schoof, een bezoek gaat brengen aan het Caribisch deel van het Koninkrijk. Van 9 tot en met 14 mei brengt hij een bezoek aan Bonaire, Aruba, Curaçao, Sint Maarten, Saba en Sint Eustatius. Hij begint zijn bezoek op Bonaire, daarna reist hij naar Aruba en op 11 mei is hij op Curaçao, waarbij hij onder meer een rondleiding krijgt op de marinebasis. Daarna bezoekt hij de bovenwinden en bij het persbericht dat we hebben gekregen over dit bezoek staat dat naast de ontmoetingen met de gouverneurs, premiers en leden van de staten van Aruba, Curaçao en Sint Maarten en de gezaghebbers en eilandsraden van Bonaire, Sint Eustatius en Saba, hij een uiteenlopend programma heeft dat in het teken staat van het Koninkrijk in een veranderende wereld. Dan gaan we naar de persconferentie die staatssecretaris Zsolt Szabó afgelopen vrijdag heeft gegeven. Het was een persconferentie voor Caribische pers. En we hadden daar verschillende vragen aan de staatssecretaris. Onder meer over de uitlatingen van Thierry Baudet. Collega Otti Thomas van de Amigo vroeg wat er is besproken vorige week vrijdagochtend in de Rijksministerraad over dit onderwerp. Ook omdat de gevolmachtigde minister van Curaçao hierover vragen had gesteld. Baudet heeft 1,5 week geleden gezegd dat Nederland moet gaan werken aan een plan om de Cariben weer in eigen handen te krijgen. We moeten honderdduizenden mensen sturen om daar te gaan wonen, onder meer gepensioneerden, zodat het weer van ons is. Het ademde een koloniale intentie uit en er is veel kritiek geweest op de uitlatingen van Baudet. En Otti Thomas vroeg de staatssecretaris wat de positie is van de Nederlandse regering. Ja, dit onderwerp is inderdaad langsgekomen. En ik kan daar heel simpel over zijn. Dan praat ik ook namens het hele kabinet. We nemen afstand van de uitgesproken kwalificaties van de heer Baudet. Het betreft hier ook een uitspraak van een individueel parlementariër. En het beleid van onszelf binnen het kabinet is denk ik heel zuiver. Richting de autonome landen. Die is gebaseerd op gelijkwaardigheid en ook wederzijds respect. Binnen het Koninkrijk en kan niet genoeg benadrukken dat ook de relatie tussen de verschillende regeringen, laat ik het zo formuleren, hier niet onder leidt. Is de kwestie wat u betreft daarmee afgedaan of heeft u nog verwachtingen richting de Tweede Kamer? En misschien nog een andere vraag.
Wat vindt u van uw eigen reactie tijdens het debat? Ja, nee, wij gaan zelf geen additionele acties richting Tweede Kamer organiseren, want ze gaan over een eigen orde. Dus daar lopen geen zaken. En ik heb ook in het debat met de heer Baudet heel duidelijk aangegeven wat mijn prioriteiten zijn. En de wijze waarop ik ook omga op dit dossier. Als het gaat om economische ontwikkelingen, want daar ging het om tijdens het debat. En dat kan ik niet genoeg benadrukken. Ik heb ook gerefereerd naar het feit dat toen ik nog Kamerlid was, toen deed ik onder andere ontwikkelingssamenwerking. Als het ging om landen waar het minder goed ging, had ik altijd maar 2 prioriteiten. En dat was onderwijs en het bewerkstelligen van banen. En die 2 aan elkaar gelinkt. En dat is mijn inzet, dat is mijn beleid. Dat doe ik hier in de driehoek goed bestuur, solide financiën en zelfredzaamheid. En wat ik daarnet ook heb gezegd, Otti, tijdens mijn bezoeken eigenlijk naar alle eilanden tot nu toe, denk ik dat we daar grote stappen kunnen zetten. We ondersteunen daar onder andere in, ook via nu de landbouwsector, waar we stevig op gaan inzetten, ook in samenwerking met het Westland hier in Nederland en ook Wageningen. Dus dat is waar ik mij op concentreer vanuit het kabinet. Een ander onderwerp dat aan de orde kwam gaat over de vliegtax. Dat is die tax die Nederland wil invoeren in 2027. Waardoor vliegen naar het Koninkrijk veel duurder wordt. Dat geldt voor alle vluchten, maar er zijn vragen gekomen, onder meer vanuit Curaçao. Al enkele maanden geleden is daarmee begonnen. Om die vliegtax niet in te voeren voor het Koninkrijk, omdat daarmee het toerisme naar Curaçao, Aruba, Sint Maarten en de PES-eilanden een flinke knauw zou krijgen. Peter van Haasen van de PVV zei dat hij er tegen is. En de PVV is de grootste partij in Nederland. En hij overweegt zelfs een motie hierover in te dienen. Ook daarover spraken we de staatssecretaris. De staatssecretaris, wat vindt u van de stelling van Tweede Kamerlid Peter van Haasen over de vliegtax? Hij is tegen het instellen van een vliegtax voor het Caribisch deel van het Koninkrijk en is bereid erover een motie in te dienen. Wat is uw reactie daarop? Ja. Nou, ik ben natuurlijk op de hoogte wat de heer Van Haasen allemaal doet. Ik volg hem ook. Dat wil zijn. Ja, maar niet alleen hij, maar ook de andere leden van de commissie hoor trouwens. Ook op de hoogte van de signalen van de eilanden als het gaat om de vliegtax. En ik ken ook de wens van de heer Van Haasen. Alle inbreng wordt nu betrokken bij het belastingplan 2026, dat tijdens Prinsjesdag zal worden gepresenteerd. Dus dat is mijn antwoord hierop. En ik kijk uit naar wat de heer Van Haasen als vervolgstappen neemt. Dat wachten wij rustig af. Ah ja, dus het kan aan hem natuurlijk zijn dat hij zegt van dat duurt te lang, ik ga nu al een motie indienen. Ja, ik ben geen Kamerlid en het hoogste orgaan in Nederland is de Tweede Kamer, de 150 leden. En wij acteren daarop. Oké, dank u wel. Dan gaan we nog naar internationaal nieuws, want Dominicaanse nationalisten hebben dit weekend geprotesteerd tegen Haitiaanse migratie. Tientallen nationalistische Dominicanen hebben zondag geprotesteerd tegen de illegale Haitiaanse migratie en riepen president Luis Abinader op om de controle in ziekenhuizen te verscherpen, om mensen zonder papieren te detecteren die medische hulp zoeken. Sinds 21 april eist de Dominicaanse Republiek van buitenlanders dat zij documenten tonen in openbare ziekenhuizen als onderdeel van de maatregelen die de regering van Abinader heeft aangekondigd om de illegale migratie te beperken. Deze maand werd al voor de 3e keer gedemonstreerd door een nationalistische organisatie die protesteert tegen de Haitianisering van het land, waarbij volgens officiële cijfers ongeveer 500.000 Haitianen wonen. Tijdens de demonstratie vlakbij het regeringspaleis werden leuzen geroepen als haal ze eruit, we zijn het zat, de Dominicaanse Republiek voor de Dominicanen, Haiti, erken je burgers. En er zullen nog meer, de regering gaat door met het uitzetten van illegale Haitianen. Bij de demonstratie werden er ook verschillende Haitianen weggereden en de aanwezigen die riepen, ga terug naar je land, weg. Daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. We zijn er morgen weer en ik hoop u ook.
Allerbeste, tot ziens.